Welkom in Marta's atelier voor het tweede deel van het schilderen van de artichok met watervermengbare olieverf. Ik heb ondertussen deze foto gelamineerd om te kunnen testen of mijn mengingen juist zijn. En hiervoor heb ik klaargelegd titaan wit, gele oker, gebrande omber, rauwe omber, ultramarijn en dioxazine paars. Met deze kleuren probeer ik de menging te maken om de artichok te kunnen schilderen. Ik heb hier het kleurwiel of de kleurcirkel bijgehaald en ik kijk welke kleur deze blaadjes nu hebben. En ik denk in bepaalde delen zal dat geel-oranje zijn. Dus oranje zou eventueel ook nog een keuze kunnen zijn, maar ik heb de indruk hier in de schaduwpartij dat het meer naar oranje gaat en zelfs rood-oranje. Dus oranje zal de kleur zijn waar ik mee zal beginnen. Oké. Dit zou je kunnen noemen als geel-oranje. Dus dit oker. Ik zal beginnen met wit. En daar een klein beetje oker bijvoegen. Dus dit is zeker veel te licht. En daar ga ik bijvoegen een beetje gebrande omber. Ja, dat gaat er naartoe. Ik zal een teststripje nemen. Om op die manier de kleur. Ja. Het gaat in bepaalde delen, in de heel lichte delen, dus kijk hier zit er meer rood in, maar in de hele lichte delen zou ik dit kunnen gebruiken. Oké, dus ga ik hier dit bewaren.
En voor de donkerder gedeelten, maar ik zal nog wat wit bijvoegen om meer verf te krijgen. Dus ik moet dit procedé gaan herbeginnen. Ik heb de indruk dat daar ietsje rood in zit. Dus ik neem eventjes mijn rood, een ogenblikje. Ik heb hier dus alizarine, maar ik heb ook burnt sienna. Dus we zullen zien wat nu het beste werkt. Als ik van dit burnt sienna op een teststripje doe, dan zou dit wel eens kunnen in bepaalde gedeelten terug. En als ik een beetje alizarine neem, dan zou ik eventueel wat rood kunnen bijvoegen hierbij. We gaan eens zien. Het is niet veel. Dus er mag nog meer bij. Ik voeg steeds een klein beetje bij, omdat ik ervaren heb dat je soms echt met een heel klein beetje bij te voegen een enorme kleurshift kan hebben. Zien. Zie je, in bepaalde gedeelten zal deze kleur lukken. Dus ik zal daar opnieuw een gedeelte van bewaren. En dan voeg ik zal een klein beetje rauwe omber bijvoegen. Daar neem ik opnieuw de helft van. En hier zal ik brandende onder bijvoegen.
Zie je? Ik zal nog iets donkerder gaan. En een tikje rood. En dan opnieuw de teststrip. Dit zijn gewoon stukjes papier. Dus dat is oké. Dus ik neem dat volledig. Dus moet ik herbeginnen voor de hele donkere partijen. En als ik kijk naar de vrucht zelf. Het is wel donker, maar niet zo donker als op de foto. Alhoewel. Ja, het is toch tamelijk donker, dus ik zal misschien beginnen met gebrande omber. Oeps. En ik zal daar wat rood opnieuw bijvoegen. Mag nog wat donkerder, dus ik zal een klein beetje ultramarijn bijvoegen. En gebrande omber en ultramarijn, dat geeft een zeer donkere kleur. Ja, dus dat zal ik gebruiken voor de donkerste schaduwen. Dan heb ik natuurlijk nog dit hier. Veeg ik hier eens uit. Ik heb hier paars, dus dioxazine. Je kan, als je deze kleur niet hebt, kan je ultramarijn mengen met alizarine. Dat geeft ook een mooi levendig paars. Maar ik heb nu deze kleur, dus ik zal deze proberen gebruiken. Ik begin met wit. En daar voeg ik een klein beetje van dit paars bij, want het is heel sterk in tint. Het is een heel sterke kleur. Het overheerst heel snel. Dus we gaan nog ietsje bij doen.
ik zal daar wat ultramarijn bij mengen. En dat is beter. Dus hier neem ik of de helft weg. En ik voeg daar wit bij. Ik zal dit zo. Dus dit paars is enorm sterk qua kleurkracht. Ja. Dus als je mengt, meng altijd eerst je zwakste kleur en voeg daar dan bij de sterkere kleur. Want als je begint met dit paars en je wil het lichter maken, dan zal je heel veel wit moeten bijdoen. Dus begin met wit en voeg daar dan dit paars bij. Ik heb hier nu een klein tipje en je zal zien hoe sterk dit is. Dus het geeft een enorme kleurkracht. Ik doe daar nu nog blauw bij. Ziet, dat is te veel. Dus ik ben nu op zoek naar die donkere partijen, maar ik zal burnt amber bijvoegen. Burnt amber is uiteindelijk een zeer donker oranje en is de complementaire kleur van blauw. Wat wil zeggen dat dit de chroma uit mijn menging zal nemen. Ik zal hier wel ietsje van bewaren. Maar nu is dit hier ook aan het sterven, blijkbaar. Spijtig, maar ja. Alles sterft natuurlijk. Uiteindelijk.
Dus ik ga hier nog wat. Ik ben hier nu een heel donkere kleur aan het zoeken. Ja, dat zou kunnen. Oké. Dit zijn dus mijn paarse kleuren. En voor de achtergrond hier had ik gedacht van te beginnen met wit en daar oker bij te voegen. Hier gaan we opnieuw wat omber bijvoegen. Dus ik heb opnieuw wit nodig. Wit koop ik altijd in grote tubes, want dat heb je heel veel nodig. En ik denk dat ik daar een klein beetje geel moet bijvoegen. Dit is cadmiumgeel licht. En opnieuw wit. Een beetje blauw. Ja. En nu ga ik een stukje van dit hier terug bijvoegen. Of helemaal. Ja,
Dus dat zal het worden. Dit is de kleur voor de achtergrond. Ik zal daar een deel van opzij plaatsen. En dan ga ik nog ietsje meer misschien. En dan ga ik hierbij opnieuw wit voegen. Voor dan de ondergrond. Dit zijn twee verschillende tinten wit. Maar ik zal in diezelfde tint blijven in het schilderij. Voilà. En voor de slagschaduw zal ik een van die kleuren gebruiken. Ziezo, het mengen is voltooid. Laten we schilderen.